Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. Hoewel de Spellbrigade officieel nog niet uit is, ging de game in Early Access al meer dan 1 miljoen keer over de virtuele toonbank. Een straffe prestatie van de Limburgse studio Bolt Blaster Games. Maar waarom slaat deze game zo hard aan en wat betekent dit succes voor de Limburgse gamesector? Roel Damiaans, jij bent de gamespecialist van het Belang van Limburg. Het nieuws is dat de Vlaamse indie-hit The Spellbrigade 1 miljoen exemplaren heeft verkocht in Early Access en dat kan wel tellen. Hè? Dat kan zeker tellen. De Spellbrigade, er is eigenlijk dubbel nieuws over. Ten eerste, ze hebben de kaap van 1 miljoen exemplaren verkocht op Steam. Dat is een gameplatform voor vooral PC-games. En anderzijds hebben ze ook een release-datum aangekondigd voor de volwaardige game, de Spellbrigade, en dat is 29 april. En niet alleen op Steam voor PC, maar ook op PlayStation 5. Ja, en dat is eigenlijk een reflectie van het succes dat het in Early Access al heeft gehad dan. Ja, ik moet misschien eerst even uitleggen voor de mensen die dat niet weten wat Early Access is en wat Steam is. Steam is een soort van platform waar mensen die games ontwikkelen voor PC hun games kunnen etaleren. En het unieke aan dat platform is dat je dat ook in Early Access kunt doen. Dat wil eigenlijk zeggen dat je een game die je gemaakt hebt, of je hebt een idee voor een game. Je wilt een game maken, maar voordat je die volledig afwijkt en op de wereld loslaat, maak je een soort van kleine versie, een demo of zo, en je laat die eens los en je kijkt hoe zijn de reacties van de spelers. Je verkoopt dat voor een appel en een paar euro of zo, of zelfs gratis. En dan zie je aan de feedback van de spelers, vinden ze het tof, vinden ze het niet tof. Als de spelers het niet tof vinden, heeft het eigenlijk weinig zin om er nog mee verder te gaan. Want dan zet je eigenlijk tijd en geld aan het opsmodderen voor iets waar waarschijnlijk toch nooit een goede game gaat worden. Ja, want traditioneel zo'n game ontwikkelen, ja, dat kost veel tijd en dus ook veel geld. Men wil eigenlijk een beetje testen van, heeft dat zin? Je zegt het zelf, als je een videogame wilt ontwikkelen, dan zit je al snel, zeker voor kleine games, een jaar bezig, sommige 2 jaar, voor die blockbusters die wij allemaal kennen, de FIFA games, de Call of Duty's, de Grand Theft Auto, noem maar op. Al die dingen die zijn nog veel meer langer in ontwikkeling en ook vooral door veel grotere teams. Om u een idee te geven, de game studio die deze game maakt, de Spellbrigade, dat is Bolt Blaster Games en die zitten in Diepenbeek. En dat is eigenlijk maar een team van, nu op dit moment zijn ze met een 10-tal mensen daaraan aan het werk. Dat is niet te vergelijken bijvoorbeeld met van die AAA-games, waar soms honderden mensen aan werken tegelijkertijd. Ja, AAA-games, om dat uit te leggen aan de luisteraar, dat zijn de grootste spelletjes die er zijn. De FIFA's, de GTA's. Zijn de blockbusters, Assassin's Creed, FIFA, Call of Duty, dat soort dingen allemaal. Ja, en zij kondigden dus ook aan dat men het spel nu officieel gaat releasen. Wat is eigenlijk dan het grote verschil tussen het spel dat in Early Access al te spelen is en het spel dat men nu gaat uitbrengen? Dus in Early Access brengt je eerst een soort van kleinere versie uit van de game en ondertussen, als je nieuwe dingen ontwikkeld wordt die daar gaan toegevoegd en updates, en op een duur groeit die game ook qua vorm en qua duur en zo, en van mogelijkheden. Wat ze nu gaan doen, ze hebben nu gezegd, oké, wat we nu hebben, dat is een volwaardige game die hem op de wereld loslaten. Maar die gaat ook in de loop der tijden, gaat die nog worden geüpdate met allerlei extra's die de gamers dan die kunnen toevoegen aan hun game. Ja, en dat zorgt eigenlijk dat het spel langer de levensduur gaat langer mee. Het voordeel natuurlijk, als je een gamer bent die in het begin hebt geloofd in dit spel, dus dat ik nu in Early Access ook gekocht heb, voor ik denk dat het 10 euro was in Early Access. Soms heb je ook goedkopere discountformules dat je af en toe wat korting krijgt, maar 10 euro was de vraagprijs. Dat wil dus zeggen dat die game, als die op 29 april volwaardig uitkomt, om het zo te zeggen, die heb je dan sowieso. Dus daar komt een nieuwe update en dan is dat een volwaardige game, maar omdat je die al hebt gekocht, wordt die gewoon toegevoegd. Dus dat is eigenlijk, je trouwheid wordt dan beloond. Hè. Ja, dat is mooi op zich. Hè. Nu, je zei het zelf ook al, je bent langs gegaan bij Bolt Blaster Games, de studio in Diepenbeek. En je hebt ook het spel zelf kunnen spelen. Wat voor spel is het eigenlijk? Ik ga elk jaar naar Gamescom, dat is de werelds grootste gamebeurs in Keulen. En daar hadden ze toen ook een stand en daar heb ik het wel gespeeld. En wat voor een game is het? Het is wat ze noemen een survival-like. Dat is een soort vrij recent genre. Waarbij je eigenlijk in dit geval 4 tovenaars bent, die elk allerlei toverspreuken kunnen oproepen. En met die toverspreuken moeten ze samenwerken om hordes vijanden die continu op hen afkomen af te houden en te vernietigen. En de bedoeling is om zo lang mogelijk in leven te blijven met die 4. Dat is eigenlijk het idee erachter. Het is eigenlijk een heel vrij eenvoudig concept, maar het is
de mix van het eenvoudige concept met de wel plezante graphics en de soms wat Kiruite toverspreuken die er gebruikt worden, die mix samen, dat klikt blijkbaar en mensen vinden het plezant om te spelen. Ja, het is een uniek concept. Nu, zo'n succes, 1 miljoen verkochte early access, hoe uitzonderlijk is dat eigenlijk? Op Steam gebeurt het wel vaker. Internationaal gebeurt dat wel. Dat er games zijn die miljoenen stuks verkopen. Maar voor Belgisch, of laat staan voor Limburgse games, is dat een unicum tot en met. Ja, Ongezien. Als je weet, we hebben in België maar eigenlijk één grote AAA-studio, dat is Larian. Bekend voor een Baldur's Gate. Ja. Ooit nog verkozen, ik denk 2 of 3 jaar geleden, tot beste game wereldwijd. Een BAFTA, of een aantal BAFTA's gewonnen, klopt. Ja, een hoop prijzen gewonnen. Maar dan zit je echt op, dat is een ander niveau. Hè. Dus hier in België zijn wij vooral bezig met kleine game studios, die dus, wat ze noemen, indie games maken. Ofwel games maken voor andere bedrijven, of educatieve games, dat soort dingen. Daar zijn we goed in België. Ja, dat gaat dan bijvoorbeeld leren vliegen met een drone, of in een fabriek bepaalde handelingen uitvoeren. Dat zijn die type van spelletjes die men maakt dan. Ja, gamification toepassing zijn het om bepaalde handelingen te leren. Het moet niet echt een videospel zijn, maar gewoon game als het medium gebruiken om iets aan te leren of zo. Dat kun je wel. Hoe komt dat eigenlijk in België? Dat komt dat wij een aantal goede opleidingen hebben. We hebben een Ho West, maar ook hier in Genk, Lucas School of Arts. Daar leiden ze dus de mensen op om eigenlijk alle aspecten van het game maken te leren. En dat betekent dus ook dat die mannen heel vaak, als ze afstuderen, met 2, 3 studenten samen een gamestudio beginnen. En dan beginnen die meteen games te maken. Terwijl in het buitenland, ik ben ook heel vaak in gamestudios geweest van het AAA-niveau. En daar zie je dus, daar zijn alleen mensen die alleen maar kunnen ontwerpen, alleen die kunnen programmeren, alleen die 2D-tekening maken, noem maar op, alleen de muziek doen. Die kleinere teams, die zijn veel flexibeler, die kunnen eigenlijk alles. Die kunnen met een veel kleiner groepje iets veel meer bereiken. En het toffe daaraan is ook dat je nog niet zozeer afhangt van iets waar je weet, dat moet een commercieel succes worden. Dus in die indie games worden ook veel meer risico's genomen qua gameplay, qua unieke gedachten. Wat gaan we met die game doen? Terwijl die grote titels heel vaak spelen op save en die moeten geld renderen. Hè. Ja, en daarmee krijg je dus 4 tovenaars die wild rond zich heen spelen en slaan. Ja, dat krijg je dus. Ja, Roel, we mogen echt wel van een groot succes spreken, zeker in België. De enige echte andere heel straffe prestatie recentelijk is dan van Larian Studios, waar je het zelf ook al over had. Dat is Baldur's Gate 3, wat ook een wereldwijd succes is geworden. Maar ja, dat is natuurlijk maar slechts 1 kant van de medaille. Hè? Het is niet zo vanzelfsprekend dat je, als je een game maakt, dat ook meteen een succes gaat zijn. Zeker niet als je ziet hoeveel games er worden gelanceerd op allerlei platformen. Je moet echt wel gewoon... Het is ook... Je moet een beetje de lotto winnen. Daar komt het op neer. Je moet op het juiste moment met het juiste product komen, de juiste mensen aanspreken en dan heb je een hit te pakken. En dat is eigenlijk wat de mannen van Ball Blaster Games, die hebben dat gedaan. Dus die hebben op een gegeven moment een unieke samenloop van omstandigheden gehad, waarbij bijvoorbeeld een aantal bekende game streamers hun game hadden opgepikt en daar wat content over hadden gemaakt. Op dat moment was er ook, geloof ik, nog een discount in de Steam. En dat viel allemaal samen. En op zo'n moment krijg je een piek. En op dat moment groeit je aantal spelers. En dan gaat het rond en rond. Ja, een overnight succes, hoewel, en dat is het mooie aan dit verhaal, ze hebben hiervoor ook een game gelanceerd, maar dat is niks geworden. En daar hebben ze best wel veel uit geleerd, denk ik. Hè? Niks geworden, weet ik niet, maar het is alleszins niet geworden wat ze ervan gehoopt hadden. Dus eigenlijk hun eerste game die ze maakten, dat was een VR-game. Die heette Gazzlers. Aan zich was dat een heel goede game. Ik heb die gespeeld. Voor een VR-game was het echt top. Dat is eigenlijk een soort van rail shooter. Dat wil zeggen, je zit ergens op een soort van trein die rijdt en je wordt langs alle kanten bestookt en je moet dan iedereen afschieten. Monstertjes wel te verstaan. En dat was heel cartoony getekend en dat had wel iets. En op dat moment, toen ze met die game aan de slag gingen, had je ook die hype rond VR. Dat is Meta, Facebook, die kwam met hun Meta-Quest, een VR-bril. Sony kwam met een nieuwe VR-bril voor de PlayStation. Je voelde wel dat er zo'n hype was rond de metaverse was zeer hot op dat moment. Ja, op dat moment wel. Maar ik heb rond virtual reality in al die jaren dat ik het volg al heel vaak zo'n piekjes op en neer, op en neer. En ik denk dat het altijd een niche zal blijven. Dat zeggen de mannen van Ball Blaster Games zelf ook. Ze hebben eruit geleerd.
Het is niet de game geworden dat een grote succes is geweest. En dan moet je dus als beginnende gamestudio heel goed oppassen. Want je hebt natuurlijk veel geïnvesteerd in de ontwikkeling van een game. Als die dan niet rendeert en je hebt nog wat geld over om tweede te maken, dan moet die tweede er wel spot on zitten. Want anders riskeert je wel eens het einde van je gamestudio. En daar hebben ze nu dus wel geluk mee gehad. En ze hebben daarom ook bewust gekozen om die early access te doen. Als je dat doet, krijg je ook al, terwijl je nog aan het ontwikkelen bent, krijg je al wat geld binnen. En dan kun je al zien, wat vinden ze tof. En ondertussen stroomt er al wat geld binnen. En als je 1 miljoen stuks verkocht aan gemiddeld €10, dan stroomt er wat geld binnen. Hè. Ja, en dan kan je verder ontwikkelen en natuurlijk ook het spel effectief officieel gaan releasen. Ja. En wat opvalt is dat er in Limburg, naast dan Bolt Blaster Games, dat er ook wel heel wat andere studios zijn. Hoe komt dat eigenlijk dat we hier in Limburg toch wel een sterke concentratie zien? Dat heeft enerzijds te maken, denk ik, met het feit dat we hier ook een opleiding hebben in Genk. Ik heb toch wel een paar studios gezien, dat zijn dan studenten die daar begonnen zijn en die zijn dan samengeklit en die zijn dan met kleine schalige projecten begonnen en die beginnen altijd maar te groeien. We hebben hier ook Lugus Studios in Hasselt. Dat zijn mannen die hebben een drone simulator gemaakt. Jaren geleden. Toen dacht ik van een drone simulator, waarom? Maar die zijn nu zo groot geworden dat dat eigenlijk de standaard is voor alle dronepiloten die niet zelf gaan testen in het wild, om te zeggen, of buiten testen met een echte drone. Maar dat is een simulator. Daarmee kun je je dronebesturing goed trainen. En zeker gezien de geopolitieke situatie is dat... Maar heel veel Oekraïense dronepiloten hebben leren vliegen met deze software die hier in Hasselt gemaakt wordt. Dus die zijn ook heel groot geworden. Die hebben ook een paar 100.000 stuks verkocht, denk ik, van Liftoff heet die simulator. Daarnaast heb je ook nog andere studios, Polygoat en Peer. Je hebt ook nog, ik ben even aan het denken, Coach Potatoes, Rogue Six. Die zitten wel verdreven. Ik denk dat er een 10-tal of zo zijn in Limburg op dit moment. Ja, en opvallend is ook dat er steun komt vanuit het Vlaams Audiovisueel Fonds, het VAF. Ja. En dat helpt deze studios ook wel erg, hè? Ja, dat helpt omdat je, zoals ik net zei, elke game die je ontwikkelt, dat is een risico. Je weet pas over een jaar, 1,5 jaar, 2 jaar soms, gaat dat ook ons wat geld opbrengen of niet? Of gaan we ons broek erin scheuren? Daarom is het altijd wel goed dat je kunt terugvallen op een beetje subsidies. Hè. Ja, en als we heel specifiek gaan kijken in het geval van Bolt Blaster Games, wat voor subsidies hebben zij ontvangen voor de 2 spelletjes, weet je dat? Ja, dat gaat dan over het Gamefonds. Dat is een onderdeel van het Vlaams Audiovisueel Fonds. En zij hebben, geloof ik, €200.000 gekregen voor hun eerste game, Gazzlers. En voor deze game, de Spell Brigade, is dat ietsje meer, €231.000, geloof ik. Ja. Dat zijn natuurlijk interessante bedragen waar je als gamestudio mee kunt starten. Hè. Ja, dat is echt een goede kickstart om eraan te kunnen beginnen. Hè. Voilà. En ik vind het dan eigenlijk anderzijds ook wel mooi dat je ziet, oké, dat is overheidsgeld, dat is subsidies, dat het af en toe ook wel eens leidt tot successen. Ja, en daar mogen we terecht dan ook fier op zijn. Daar mogen we heel terecht fier op zijn. Ja. Nu, wat ook opvalt is, je hebt natuurlijk de financiële ondersteuning die superbelangrijk is, maar dat er toch ook wel ondertussen een soort van sociaal weefsel is ontstaan hier in Limburg. Hè? Ja, zoals ik al zei, we hebben hier een 10-tal kleine game studiootjes. Er zijn ook nog mensen solo bezig. En die hebben elkaar gevonden in wat ze noemen de Gamers Guild, de Limburg Gamer Guild. Klinkt iets middeleeuws, een soort van gilde, maar dat is het ook zo. Het zijn mensen die eigenlijk hetzelfde ambacht, in dit geval game maken, bedrijven en die dan elkaar vinden en tips en tricks uitwisselen, die elkaar laten zien, kijk, dit zijn wij aan het doen, dit zijn wij aan het doen. En die komen 1 keer om de zoveel tijden samen om iets te drinken en een hapje te eten. Ja, en zoals echte gamers het betaamt, gebruiken ze ook Discord. Dat is een soort van communicatieplatform. En je sprak al over de tips en tricks en daar helpen ze elkaar ook. Ik vind het heel mooi om te zien. Ja, dat is ook zo. Sommige studios worstelen met een probleem en dan nemen die gewoon contact op met elkaar. Heel vaak is het via Discord. Dat is een ideaal communicatiemiddel daarvoor. Kijk, we zitten met het probleem, kunt je ons helpen dat oplossen? En dat wordt ook gedaan. Ja, dat is een soort grote collegialiteit onder elkaar. Ja, dat is mooi. Hè? En er is ook een coworking space om echt jonge starters ook te helpen. Hè? Ja, dat zijn eigenlijk de mensen van Lugus. Die hebben dat opgestart. Die zitten in Hasselt en die hebben een bedrijfspand. En ik geloof 1 verdieping van het bedrijfspand hebben ze ingericht als een soort van coworker space, waar dan kleine gamestudios kunnen zich komen vestigen en die dan met elkaar kunnen samenwerken tot grootste dingen te doen. Hè. Roel, tot slot eigenlijk, wat is nu de impact van dit succes op de jonge game studio?
De impact is op dit moment nog een beetje moeilijk te zeggen. Wat ik heel goed vind, is dat ze hebben 1 miljoen exemplaren verkocht. Ze hebben daar dus al een heel budget mee binnengetrokken. Oké, je moet een deel afgeven aan het platform Steam. Dat is ook zo. Niet iedereen heeft de volle pot van €10 betaald in Early Access. Maar goed, daar is wel wat geld binnengekomen. En dat geeft dus een soort van solide basis waarmee die verder kunnen groeien. Want die mannen zijn nu op dit moment bezig met deze game, maar die hebben ook al plannen voor later nog nieuwe games te maken. En als je een soort van financiële backup hebt, is het altijd goed om te weten van kijk, we kunnen altijd maar blijven groeien. Willen die meteen een AAA-game studio worden? Nee, ik denk het niet. Dat lijkt me ook een beetje overbodig. Gewoon langzaam groeien. Dus gelijk, ik heb gesproken met game director Gianluca Sorrento. En die zegt ook van ja kijk, we willen natuurlijk altijd blijven groeien, maar we willen hier niet gaan evolueren naar iets van honderden werknemers of zo. We willen gewoon ons ding blijven doen, de dingen die we plezant vinden. En als je dan weet, we hebben een buffer, is dat altijd interessant. Ja, het moet wat flexibel blijven eigenlijk, want dat is uiteindelijk ook de kracht van die studio's. Hè? Ja, hoe kleiner de studio is, hoe sneller je ook kunt keren. Hè. Een olietanker is minder snel gekeerd dan een speedboot. Hè. Ja, en mogen we dan zeggen dat ze met de inkomsten van dit spel een aantal jaren goed zitten? Of hoe snel gaat de cash door zo'n machine? Dat is moeilijk te zeggen. Ik ken die mensen hun boekhouding natuurlijk niet, maar met wat ze nu hebben binnengehaald, dat moet toch al een serieuze buffer zijn om iets verder te kunnen maken. Ja. En als we dan kijken naar de volgende stappen voor hun, ja, natuurlijk het effectief uitbrengen van het spel, dat is op korte termijn. Maar hoe ziet dat traject er nu uit voor hun? Dus op 29 april wordt dat dan, zoals dat heet, officieel gereleased, maar eigenlijk is dat gewoon, die game loopt gewoon verder. Op Steam, dat is voor de PC-gamers, en op PlayStation 5 is voor de console-gamers die op PlayStation spelen. Zij hebben natuurlijk nu alleen nog maar op Steam iets uitgebracht. Dat wil zeggen, oké, we hebben daar 1 miljoen, misschien al iets meer dan 1 miljoen gamers die de game hebben gekocht. Maar als dat platform van PlayStation zich opent, ja, dan krijg je natuurlijk weer een hele grote instroom van nieuwe mensen. Dus het gaat afhangen zijn aan de feedback van die mensen. Wat gaan ze daarmee doen? Gaan ze kijken wat de mensen willen? Gaan ze daardoor meer content in die richting maken? Of gaan ze... Ik kan dat moeilijk inschatten. Dat is ook hoe de gamers erop reageren natuurlijk. Ja, en daarom is het handig dat het een zeer flexibele studio is, dat ze kunnen inspelen op de wensen en noden van de spelers. Hè. Dat is iets wat ze doen. Ik heb het daar ook mee over gehad met Gianluca. Hij zegt, het gevaarlijke is natuurlijk ook dat als je begint te kijken naar de feedback van de spelers, dat u dat soms kan ontgoochelen. Als je denkt van, we hadden een goed idee en dan de mensen vinden het toch niet zo tof. Of anderzijds, we gaan te zeer onze mensen of onze spelers willen pleasen en we gaan dan meer in die richting, waardoor de andere spelers afraken. Het is een hele moeilijke balans om te kijken hoe moeten we een game maken die zo breed mogelijk publiek aantrekt. Ja, ik denk dat er nog maar één ding op zit, Roel, en dat is samen het spel spelen als het dan effectief uitkomt. Ik denk dat we dat wel hier op de redactie geregeld krijgen. Hè? Ja, jij boekt maar in. 29 april zijn al 2 vrij dan. Hè? Kijk, voilà, we gaan dat regelen. Ik onthoud vooral dat het een enorm succes is dat men 1 miljoen verkochte exemplaren heeft in de Early Access en we gaan samen uitkijken naar de release van het spel. Wil je thuis op de hoogte blijven van dit en ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws app.